Nou ja, is het mooi. Goed, hoi Romke. De frikandel met mijn kleren. Mijn naam is Rendert. Ik ben Foppe. Wij zijn gebroeders Douwers uit Brandgem. Gas achteruit, dan staat die hoeken er zien aan. Dan daarachter de maak er zien aan. Want we moeten ook heel hard, want we zijn al. Jelle! Jelle! Beetje wat zit ook? We willen het werken. Ja! Dit komt wel even precies of net? Ach man, het is zo precies werk. En vooral achteruit rijden, als je die mijners achter net goed opvult. Maar dan is hij wel achteruit en dan zit aan elkaar. Oh, oké. En het stekboel. En dat weer een beetje jammer juist. Maar goed, het is net een plaat bij. Wie kan die maar? Wie is stapeld? Ja, we zijn metselaar, we kunnen wel stapelen. Dit is de metselaar, ik kan die maar goed ha. En de metselaar moet in het heer. Die man is her en die had vakantie. Koper. Foppe, die doet nou zwieren worden. Ja, die. Dan doet things van ik hier maar zwieren dan. Nee, maar ja, deze harken heb ik krijg bijkort. En dan was hij al in boer van huis. Nou ja, ik hier mijn zin hoor en ik ga inruilen. En dan heb ik al iets. En dus ja, dan doe je jezelf en dan hoor je net in de heerpijkjes. Nee, dat is wel slim. Ja. We helpen een ander meest wat niet hier. Je vader die vreet wel heel protten, maar ze komen ik al hier net. Hey, dat is meer raars morgen. Dat is net best. Mijn kameraad zo helpen jullie de hele dag, die moest jullie bij jaren. Nou, ik zei, dat is mooi niet. Dat ken je jongen wel. Ja, oké. Is dat wel een kameraad? Nou, dat weet ik niet meer. Nee. Ik ben wel echt niet helpen, je mocht niet onder van de vrouw. Oh. Nou, daar stond je les van. Nee. Nou, Walter, nou even een beetje rusten, want daar komt nou de koningin komt eraan. Wat hoor je daar? Ja, goedemiddag. Je had de snijde kleding nog eens wel. Ja, ik wist dat ze kwam. Ja. Nou, ik vind het wel leuk als je hier bezig bent. Dan is er wat leven op de pleert, hè? Ja, juist, dan is wat leven. Want je komt zelf ook van een pleert? Ja, ja, vroeger, ja. Ik ben inderdaad, maar mijn man leeft niet meer. Maar daar hoop ik ook maar, hè? Ja. Is je man al lang verstorven? Dus al, wie in 1989. Oh, zo. Ja. En papa wie 9 en die andere wie 6. Ja, dat wie net best, hè? Nee. Maar ja. We moeten weer verder in het leven. We moeten er maar wat van maken. Vind je niet? Ja, zeker. Ja, we moeten er wat van maken. Ja. Hey, Johan, was het eerste jaar bij de kant zal hoor. Dus je dat achter dat het mooi bouwt en daar kun je volgens keer, want er mensen hier komen. Het heet maar wel netjes hier voorzetten. Zeker. De achter kun je volgens keer, dat wist ik ook mijn moeder met. En daar altijd goed van handel. Het komt heel correct van Foppen. Ja, papa is wel daar wel correct in, ja? Ja, maar even krijgt het net. In oren dingen net? Heel ongelijk. Oh. Ja, zo. Heel ongelijk. Dus ja, dat weet er wel. Hij maakt het met de handen, maar dat weet het niet meer. Het roept ook goed net vappen. Want joh, hebben we zelf wat lichamelijke... Ja, ruimen ga ik hier heel slim. Mijn handen wil ik niet meer. Maar verstaan is nog goed. Dat, Maar goed, helpen de jongens wel een beetje in huis? Oh ja, ze moeten de badskippen heen. Ze moeten... Ze krijgen niks, hè? Nee. Maar dat weet ik wel. Ja. En ze passen wel goed op hem. Ja, ze wel blij zijn, jawel. Ja, dat is wel mooi, hè? Ja. Want vind je dus hij al wat help? Ik heb 3 keer in de week, 3 keer heb ik de buurt en help heb ik wel. En
Sneeuwt de middag weer van even hulp. Die doet huis weer eens een keer maatje. Oh ja. Nou, zo zijn we dan weer bezig. Ja. En nou ja, wat haken. Dus dat vind ik wat uit. Oh ja. Haken, ja, dat niet nog wel? Ja, dat gaat nog wel. Jawel, ja? Oh, dat is wel fijn. Ja. Hoe zit je ook altijd te piekeren? Want die jongens zijn natuurlijk alle dagen voort. Nou ja, die ben voort en die mag ik net op mij thuis blijven. Nee, hè? Nee, dat mag niet. Dat wil ik niet. Ze mag net op mij thuis blijven. Dat jouw dan niks. Ik kom net met reten naar boven, dan gaan we door de wereld. Is het nog chef-kok? Ja, maar dan wordt een frikadeltje erbij hebben. Hè? Frikadel! Alleen wel lekker of net. Ja, heerlijk. Prachtig. Hoe gaat dat samen met Foppe te geren? Oh, hoor dat? Ja, ik zie taak. Hij meent dat wordt al zelf. Ik zwully dus en dan, ja, hij kent dat als ik goed zwully dus. En ik vind niks anders aan boord met mij. En Nee. ik heb vol bij de zwully, het wordt harder. Maar was dat nou ook een beetje in de gaten wat erbij? Nee, nog maar mooi rijden. Dus, ik ben nog een zwully, maar een emmer rijden toch? Ja, dat is zo. Ja. Het kan weten dat juist van, nou, gaat net helemaal naar mijn zin. Nou, jammer dan. Ja. Zo makkelijk is het toch wel. Ja, we hebben mij een moeilijk van mij. Het leven is al moeilijk en dan kan je bijna makkelijk houden. Ja. En dan zei hij, die surp kant ik bij. Bij Holwert hebben we nog steeds geleden dat we ook nog oproepen en zei dit op z'n we doen geen pers. Ik krijg dit in de zin komt net. We zoveel meer de zin hebben dat hij er net komt. We hadden juist een mooi geluk gehad. We juist de pers hebben dat ik juist net pers hebben. Maar morgen nog gebeuren en ik zal voor pakken net dingen. Nee. Nee, dat moet er gewoon bij. En ik zal blijven nog. Maar dat is nog klaar? Ja, ben ik kleding, maar dan eigenlijk nog van boven 2 hoekjes doen. Maar dan ben ik klaar met zullen en dan ga ik aan en de rest 2 hoeden melk. Dan leg je een jongen eten de wijn. Ja. Ja, lange dag. Ja, maar ja, dat is Semmers. En went is net. We spraken kreeg tegen mij Rindert, maar die had wel mooi makkelijk, hè? Ja, moet mij de hele dag op de film zeggen. Je gaat nog net een pakje beter hoor, joh. Nee. Wat verdorie. Hij zei misschien help ik Joen nog wel even, maar dat kan niet alles doen, of net? Ja, dan gaat er alles van. Dan ben wij vrij. Ja, het is altijd gezellig. Ja, je had altijd hier van het nice, hier we altijd het laatste night weten. Ja. En het blijft zelf ook vertellen. Als je het bij het jaren weet en heel letter, dan vindt het niet doen. Dat,